zien of het hout van het jaar zelf is, of eerjarig of meerjarig hout. Ja. Je moet dat gewoon weten. Nee, dat is heel simpel. Hè. Het eenjarig hout staat altijd op het uiteinde van een twijg. En heeft meestal een blekere kleur. Hier nu niet, zit wel meestal. Maar hier zie je duidelijk. Als ik nu begin al te tellen, dan is dat eenjarig hout. Dan is dat tweejarig hout. Dan is dat driejarig hout. En dan is dat vierjarig hout. Ik ga nu de kop doen. Ik ga de plant, je ziet, ik maak die mooi rond. Hè? Dus ik hou die zo uit. Nu kunnen we dat als kop houden. Of we kunnen eens vernieuwen, dan maken we dan deze als kop. Maar ik ga dan deze nu gewoon als kop houden. Dan verenkel ik dat. En dan is dat de kop. Dat is altijd jong hout. Waar de bloembotten op staan. Of de bloembotten, zeg ik nu, de bloemresten. Zie je? En dat verenkel ik. Dat is hierin gesnoeid vorig jaar goed, op drie ogen. Goed. Ik heb drie twijgen gehad. Wat doe ik nu? Om dezelfde hoogte te houden, ik pak die onderste twijg, de andere doe ik eraf en ik snoei die terug op twee ogen. Dan gaan die terug ingroeien en onze plant blijft altijd even groot. Stelselmatig zo verder gaan. Ja, dus of ik nu hier rozen aan het snoeien ben, of ik zijn hibiscus, dat is juist hetzelfde. Hè. De rozen gaan er nog wel wild hebben, hè, die van beneden uitkomt. Hè. En als de groei nog zwakker is, dat gezegd, die plant die begint gaan echt oud worden, dan ga ik nog meer twijgen, dan zou ik eens durven al een gesteltak eruit halen. Ja. Dus bijvoorbeeld dat hier. Je ziet dat zelf, dat is dood. Dat is aan het insterven. Dat is... En dat is zo'n oude die ik er eens tussenuit haal. Hè. Ik laat hier bij deze soort op stom staan, om de bedoeling dat ik hier terug jonge scheuten kan inkrijgen. Dan, hè. De andere doe ik dat niet, hè, maar hier mag dat gerust. Dus hier hebben we rozen. Heel waarschijnlijk een wilde zijn. Wilde van nu, ja, ja. Dat is het regelmatig als die doos. Als je kunt dan, dat is goed. Je ziet, als je die hier insnoeit, dat je dan terug uitschiet, dat die deel schiet. Hè. Dus verjongen, dat is bijvoorbeeld dat is, hè. Of het oud gedeelte dus uithaalt. Meer een banning in de schepen. Moet dan maar eens opbrengen. Dus van boven in de kop mocht je altijd, dat kan geen kwaad dat je daar eens een keer... goed uittunt, maar van onder in de plant altijd zorgen dat je daar voldoende hout hebt. Dat is er gaat te mogen. Daar staat nog een.